Ako ni Mike Pia, Ek kan nie maar Maar ik kan niet ook niet. Ek kan nie bid. Kan je niet op die nou moet je een space maken waar. Maar die gaan die knieën onmiddellijk aanraken. Vrienden die geloof God redt van mijn knieën. Weet je, dat is wat voor die kerk daar is. Kerk is niet daar voor die lekker vrienden. Kerk is daar om die kracht van God te openbaren. Om die woord van die Heere waar te maken. Dat God bedoelt wat hij zei in zijn woord. En hij zei in zijn woord, mama, jullie zal die handen op ziekes leggen. En hulle sal gezond. Heere, ek is honger.